Ik ben Deborah, ik kom uit Houthalen. Ik ben 37 jaar. Ja, ik ben Nathan van Kuik. Ik woon in Genk en ik ben 26 geworden. Wij zijn collega's. We waren collega's, ja, nog altijd. Ja. Ja. Nu nog meer eigenlijk. No place to go. Goodbye, baby. Yes, I'm going. Ik heb een half jaar gezeten in Hongkong en daar had je speciale restaurants die alleen desserts maakten, dus niks anders, geen voorgerechten, geen hoofdgerechten. Ik had dat idee tegen al verschillende mensen gezegd en ook tegen mijn collega dan. En zij is dan zo impulsief geweest om ons daarvoor in te schrijven. Ik heb al redelijk wat horeca-ervaring. Dat wil ik nu zeggen, ik ben al van jongs af aan met mijn ouders in het restaurant gaan werken. Mijn horeca-ervaring dateert al van wat vroeger in de tijd. Van de prehistorie. Nee, ik heb vroeger ook horeca gedaan. Eigenlijk om bij te verdienen ook in het weekend. Dus, Ja, waar? en cafés in Genk. Ik heb, ja... Ja, dat is die omwending. I ain't